Ik ben hier bij Elke Bakker om meneer Bakker een bos bloemen te aan uit namen van de gemeente. Want Bakker is 109 jaar oud en op 28 juli wordt er 110 als alles mooi zit. Bakker had in de tijd de Spaanse griep oerleven en nu hebben we de coronacrisis. Maar ik ben er wist van dat er die ik oerleeft. We hebben hem de blom gebracht met alle veiligheidsmaskinen en op afstand blijven. Omdat we hem een het onder de riem steken en mooi hem alle oudere inwoners in Nederland en in onze gemeente die op dit stuit zo dreig hebben omdat ze geen visite krijgen van familie en vrienden en de band. Maar omdat meneer Bakker zo sterk is, het is een Amerlander, dat is een sterke laag, die houdt hem dus goed, willen we hem even een bosblom brengen, want als er aanstaan 110 wordt, is hij de oudste mannelijke inwoner van Nederland. Voor wie een prestatie.